Aye, the footmen are frantic in their indignation. You see, the Queen's took a taxi herself to the station, where the porter, surprised by a lack of royal baggage, bustle her and 3 corgis to the rear of the carriage, for the train it is crammed with all Europe's nobility, and there's none of them famous for their compatibility. There's a fight over seats, I beg pardon your grace, but you'll find that one's mine, so get back in your place. Ah, but where are they going? All the porters debate. Why, they're going to Newcastle, and they daresn't be late, for they're launching a boat on the tiny tide. Nou, we zijn hier in Carré in Amsterdam. Ja, geweldig om hier te staan en hier op te treden samen met Sting in het koor. En ja, het is gewoon geweldig om hier te wezen hier in Amsterdam. Ja. Wat is die rol? Ik ben over het algemeen ben ik havenarbeider of scheepswerfarbeider. En af en toe ben ik ook onderdeel van de community, dus van de gemeenschap, zeg maar. Ja, ja. Ik ben te landelijk om door middel van mijn organisatie, Prestige heet dat. En dat is een koororganisatie, toch heel Nederland. En ik ben dirigent van 12 popkoren daarvan, in Grace en in Drachten. En vanuit deze organisatie heb ik een professionele koor, of professionele, modern ervaren zangers. En die komen eigenlijk uit heel Nederland en dat werd dan Prestige Pro. En die waren vregen voor deze shows van Sting. De repetities waren over het algemeen in klein carré en dat weer in een soort, nog 2 treden hierboven. Het is vrij heeg, moest ik best wel volle treppen omheen nemen elke keer en op en deel. En daar in een ruimte waar we dan repeteren, met piano erbij. Eerst maar de musical, of de music director van deze productie. En ik maar de dirigent van Prestige Pro. En even nou, en later kwam Sting en ik sta maar binnen. Dus dat werd wel een verrassing, de wie er niet. En dan wist ze niet wat zong van Sting. Ja. Hoe wie dat? Nou, dus ik daar komt hij binnen. Oké, dan moet ik ben alles op scherp. For we'll get to the shipyards, or we'll end up in jail when the last ship sails. Oh, the roar of the trains and the cracking of timbers, the noise at the end of the world in your ears, as a mountain of steel makes its way to the sea. And the last ship sails, and whatever you promised, whatever you've done, and whatever the station in life you become. Het is mooi namen. Het is een gemeenschap die heel erg leeft rond een scheepswerf in het pakje Wallsend, als ik het goed heb. En daar gaat op een gegeven moment die scheepswerf, die krijgt op een gegeven moment een bericht van de overheid in die tijd dat ze tegen moeten. En dat liet die gemeenschap net op zich zitten. Dus het is ik vind het een bijzondere man. Hij is, het is ook wel een beetje een eindselganger, dat merk ik wel. We hebben een rustige man is het. Maar ik sta even een praatje met hem uit. Dat zit hij wel verdiepen, jawel, ja. We gaan hem toch horen hoe het waar? De kelt of niet? Ja, nou, ik ben bij hem helemaal klappen geweest. Hij had een hele speciale manier van klappen. Hij strekt echt zijn hand en dan doet hij dit. En dat kent net iedereen, dus hij weet dat ik aan het oefenen met wat andere actrices. En dat ken ik wel. Dus ik heb met hem samen aan het klappen geweest. Maar dat doet hij tijdens nummers, tijdens de shows, doet hij dat ik wel. En ik zei van, als het een beetje vol, ik het al even mijn moeder. Want soms is het best wel dreigt ik wel voor een man die, hij gaat al richting de 80, dus dat denk toch wel dat het wel energie neemt van die man. Dus daar denk ik even aan van, heb je nog genoeg energie ervoor? And the cracking of timbers, the noise at the end of the world in your ears, as a mountain of steel makes its way to the sea, and the last